Hallo beste Baruchko-volgers, daar zijn we weer met een nieuwe coronasessie in de Keukentafelliedjes-serie. En aangeschoven hier is Guido Renkens, onze trombonist. Hoi. Guido, wat gaan we doen? We gaan een vastelovensliedje spelen. Of eigenlijk ja, vastelovend. Het is een beetje een non-vastelovensliedje. Het is een beetje raar, want dit jaar is geen vastelovend geweest. Ja, officieel natuurlijk wel, maar hij is niet doorgegaan. We hebben niet echt kunnen Nee, vieren. echt niet denken van wat is gebeurd, nee. Maar er is wel genoeg gebeurd. Er is genoeg gebeurd. Ja. En we gaan dit jaar een liedje, want ik vorig jaar ook hebben gedaan, alleen dan met een aangepaste tekst. Dus ja, corona-technisch een tekst opgemaakt. Ja, corona-proeven tekst op een liedje wat we vorig jaar hebben gedaan. En het hele liedje heet Masker af. Misschien heb je als Baruchko-volger dit vorig jaar ook gezien. We hebben hem toen 11 op 11 op dinsdagavond online gebracht. En een leuke anekdote. Mag ik het vertellen? Nee, dat mag zo. Geen geven niet. Geen geven. Vandaar dat we het Pitbull Theater op, of wel Dexter een goede samenwerking met hebben. En wat waren nu elke keer in het eerste couplet speelde Guido alleen het introotje en daarna niet. En hij hebben afgesproken, neem ze even het pilsje, zei ze proost en neem ze een slok. Maar waarschijnlijk hebben we een stuk of 7, 8 takes gedaan om tot de goede take te komen. Ja, het ging steeds makkelijker. Het wordt steeds beter. Elke keer had je hier een slok pils gehad voor dat eentje compleet. Dus na 3 takes moesten we ook het glaas opnieuw vullen, want dan is je waar er niks te. Leuke anekdote. Ja. Dames en heren, terug nu de nieuwe versie Corona Masker af 2021. Dat kunnen we. 1, 2, 3. De kogel waar gauw door de kerk, dit jaar geen vaste larvencirk. Al oogt die beste pekske klaar, corona wordt prins dit jaar. Via Teams en Zooms vergaar ja iedereen gong gaan snel in conclaaf. Maar resten het aan de regering vroegs, dan bleef dit jaar ons maske af. Komt er wel een LVK of gewoon de naastdruk in de la? Wat bliek alleen zin is toch zin, want doosje is beter met gaat vriend. Een fles vol geesten stond te springen, de kerk die broezen en paafden al af. Een klomp groet voor het kabinet, want van een bleef ons leefmaske af. Men moet toch het, en deed dus wat, en stream dus gans ons Facebook plat. Men kind en kwist met kwatsch en kal, de hippe online carnaval. Zo zit de mens van nu gekloesterd, klampend aanzien, schermke zo braaf, sjonkelen tot de avondklok. Dan moet toch weer dat maske af. De kinger op toch afgelast. Nee, prinsen, vond je dat maar kwatsch? Een delegatie van 2 man maakte er toch een klein feestje van. Al die groepen met een kerkes chic geverfd en ook zo gaaf. Bewarig werk voor volgend jaar, want dit jaar bleef ons maske af. Eén ding bleef van ons allen nij, dat is vanzelf de papegaai. Maar veel bleek toch niet in te staan, die meute kent gerige verslaan. De zwarte steekau gaat meer om het lief en schoot al slachtend de vogel af. Links of rechtsom, het maakt niks zoet, het liefste zong voor alle nij alaaf.
aan en striekt de vaan. Er kan nooit zeggen einde aan. Dan is het kanon weer terug op het balkon en kiepen we menig glaasje om. Want vanochtend is de avond te vaste loven en samen tellen weer af. Ben braaf en fluister zacht, gelaafde maak snel, schmoel, ik heb genaaf. Want van ons is de avond te vaste loven en samen tellen weer af. Ben braaf en fluister zacht, gelaafde maak snel, schmoel, ik heb genaaf. Dankjewel voor het kijken en we zien ons weer volgende week. Hoi! Hoi!